Ook dit jaar weer brengen veel Vlamingen hun vakantie door aan de kust. Populairste badplaats blijft nog steeds Blankenbergen. Maar wat vinden deze ras-echte Antwerpenaren ervan? Wij waren van Blankenbergen vinden. Jo. Wij vinden Blankenbergen super, hè? Want om dat heerlijk te zien, de laatste tijd was ik hier aan het werpen wat bui. Hè? Maar echt wat bui, dat, ja. Dat was dat echt geen lol. En als je niet bui is, is het niet bui. Hè? Je kent het wel. Al gauw dat ze maar nog niet bui is. Hè? Nee, maar het is ook zo niet een keer na jaar in Blankenbergen. Jo, nu mogen we altijd nog zien aan een geplaatst. Maar joh, met die misère dat we tegenwoordig meegemaakt hebben, echt wat. Gezever dat dat was. Dan mocht je nou toch niet mee in Blankenbergen. Ja, dat is waar, hè? Je gelijk. Hè? Blankenbergen, I love it, hè? Jo, maar hier pak je nou bijvoorbeeld dat mobiliteitsprobleem in Antwerpen. Wat was dat, zeg? Jo, die losterwiel, wat was dat? Wat was dat? Dat was die, hè? Dat was een brug te ver, hè? Druk, hè? Is het? Ja, maar daar hebben we eigenlijk toch niet om gevraagd, hè? Eerst was de lange wapper, dan was de korte wapper. Alle wappers, dat zijn het. Ja, ja, dat is er dan bam op, zeg. Dat is er bam op, Ron. Ja, dat doe ik nog, hè? Dat bam tracé, dat doe ik nog. Wat is dat nou voor mijn hoofd, zeg? Bim, bam, boem, joh. En dan ging ze erin overkappen, joh. Maar dat kost niet aan het rooien, dat hebben ze niet over hun ogen gedoekt, hè. Oh ja, zo'n gesloten ring. Door kan niemand niet meer roepen, wel op zo'n gesloten ring, oh ja. Weet je wat dat ze moeten overkappen, hè? Parlement. Ze dat eens overkappen? Ja, dat is... niet van af, hè? Ja, dat is ze. Hier wonderen denken het, maar waar, hè? Waar zeggen ze? Dat kan nog niet zijn. Ik zeg altijd mijn mening, hè. Wij zijn bijvoorbeeld dat probleem met die Sintse voor. Zie, zwaar snij niet uit, moet plezant blijven, hè. Ja, maar dat is juist eigenlijk, moet plezant blijven, hè. Maar niet iets moesten voor ooit staat, dan moesten we naar de Konijnen blijven. Dat is het volgende, de Sintse voer in de Konijnenpark. We gaan er ook niet kunnen al iets lachen, hè. Maar we gaan er ook niet, dat is altijd een voerman geweest, hè. Ja, maar dat is gaar. Allee, als ik een voerman zit, dan ga je eigenlijk een voer waar. Dat is wel, hè. Dat is wel, hè. Ja, maar we al iets lekker doen, hè. Nee, maar ze hebben schot van gelijk, hè. Hier is het veel beter. Hier is allemaal die stress niet, hè. Hier is het echt wel veel beter. Ja, dat is wel, maar Ronnie, dat is nou wel altijd een Blankenbergen man geweest, hè. Ja, hè. Een Blankenbergen fan. Oh, joh, maar joh, hier kun je ook gewoon een wagen taal spreken, hè. Want dan moet je nou bijvoorbeeld in knokken niet proberen, hè. Hier. Door die stemmel in het Frans. En dan moet ik allemaal naar je woord liggen, broer. Dan moet ik allemaal naar je woord liggen, zeg. Als je in de tv op zit, hè? Alles in het Frans, ja, hè? Ja. Allee, pak nou. Die roepen, hè? In het Frans, hè? Ja. De NTB in het Frans, hè? Al die namen van die roeie duivels in het Frans, hè? Oh, wat is dat allemaal, zeg? Jimbalay, La Cucu, Orgie, Bazaar. Flanelle Nini. Oh. Flanelle Nini, echt waar? Nee. Maar ik moet het eerlijk zeggen, echt wel Blankenbergen, dat is voor ons paradijs, hè, joh. En dan zijn we op weg naar Hotel Doornzicht, hè. Ja, schoon pensionnetje. Ja. Maar begin zo'n beetje dus te krijgen, zo'n klein ruidenbechtje. Een goeie potje mosselen, hè. Ja, maar mijn Ronnie, dat is altijd een mosselfan geweest, hè. Als zo'n mijn vrouwen zich kind gaat, de mosselman, dan zit ik hier op, mijn Ronnie. Kom, Ronnie, we gaan naar het hotel rijden met onze auto en dan gaan we eens van lezen het looien, hè. U weet toch dat Blankenbergen autovrij is vanaf 1 juli? Wat zei jij dan? Wat heb je aan gezegd? Dat Blankenbergen autovrij is vanaf 1 juli? Autovrij? Moet ik met mijn valise sluiten of wat? Ja, maar dat gewoon niet hebben, maar een atletisme. Oh, zie. Autovrij bij God. Allee, dat is nou typisch West-Vlaanderen, hè? Dat is toch triestig, hè? Blankenbergen sloot me mij altijd, hè? Maar als ze geen volk willen hebben, hè, dat ze dat zo maar voor doen, joh. En dan maar klogen en zorgen dat ze een slechte zomer hebben gehad, hè? Ronnie, ik zit hier bij, jong, ik wil hier weg. Wat zit hier, jongen? Waar? Waar zit hier, weg? Dat wil hier weg zijn, hè? Dat Blankenbergen zo populair is, dat snap ik niet, hè? Maar we hebben nader een slechte zin gekregen. Nader een slechte zin gekregen, maar het gerust weten. Ronnie, we zijn op stad, jong, dan moet je draaien waar je wilt. En dan kun je toch mosselen eten, hè? Nou, dat is een kwaad gekregen, hè. En ik moet er met een roos, hè. Dan zit ik met een zeurmossel.